De aaien met Lietse ringslangen binnen al uitkwam. Maar er is nog een goede kans om de slangen zelfs te zien. Al valt dat nog net daar. We zijn hier eigenlijk in het hart van de Houtwiel, natuurgebied Boppen Veenwouden. En we staan hier achter mij juist eigenlijk een grote bult met brandnetels erop. En dat is een broeihoop voor ringslangen. En aanstonds zullen we proberen om te zien of we die ringslangen die hier nou in die bult zitten, of we die zien kennen. Hier hebben we nog een cel. Nou Gerrit, hier is misschien weer, nou echt net tas zijn dat je zien zoeken. Maar ze winnen er net, ze zijn er wel. Klopt, ja. We krijgen even bij die broeibult hebben ze jongen. En dan lezen een aantal eigenlijk plaatsjes lezen ze erop. Waar ze graag onder lezen, maas betiet om op te warmen. We krijgen even onderzoeken, maar ze lijnen er net, maar we zeggen wel de vervuilingshuurtjes zeggen we lezen. En om de boswachters ook net elke keer waarom vind ik in, docht Staatsbosbeheer een beroep op het publiek van wat helpt erbij. Dit hier voelt het echt op. Nu is boswachter ecologie, die ik hartstikke blij verrast. En we willen de mensen ik wel oproepen. Als mensen hier, stel je voor, er is hier op het paard of de vaast hier, door de Vlamsterveert en de staan slang. Meld het dus even, want die meldingen, zeg maar, dat jouwt dus wel informatie over hoe ze zich verspreiden. En ja, het is eigenlijk een beetje een nieuwe soort voor het gebied en we zijn heel nieuwsgierig hoe dat zich hier ontwikkelt.